je in Limburg, daar is wat aan de hand. De Daltons zijn ontsnapt en in het land. Het was zo lekker rustig, nu zijn ze voor het vluchten. Wat zijn ze nu toch weer van plan? Daar komen de Daltons, ze zorgen voor gevaar. Iemand ontvoeren, dat is zwaar. Kijk naar dit avontuur, maakt ze het leven zuur. Ze moeten terug achter slot en grendel. Ze moeten terug achter slot en grendel. Ugh. Welkom bij een extra nieuwsflits van KVW. Vannacht zijn er 4 gevangenen uit de koepelgevangenis in Breda ontsnapt. Het gaat om Joe Dalton met zijn broers William, Jack en Averell. Let op, ze zijn extreem gevaarlijk. Oh, dan zitten we weer gevangen in de gevangenis. Veel te veel beveiligd, ik kan er niet uit. 180 jaar hebben we gekregen. Nou is even rustig, Joe. Ik doe rustig. Averell, wat doe jij nou weer? Nou, Joe, ik dacht als dat ik nou een echte cowboyhoed op heb, dan laten de bewakers mij er misschien uit de gevangenis. En dan, ja. Stomkop, het is toch nog geen KVW? Joe, kom er even zitten, man. Doe toch rustig. Maar KVW, ik word heen en weer van KVW. Dat hebben mij vroeger mijn hele jeugd naar. Dat doet me eigenlijk wel denken aan mijn mooie jeugdjaren. We zitten al ons hele leven in de gevangenis. Wij kunnen nooit meespelen. Wij kunnen nooit meedoen aan KVW. Als wij later vrijkomen, nemen wij wraak op KVW. Hoe komen we hier toch uit? Wanneer gaan we eten, Joe? Stomkop, dat gaat toch niet? Doe even normaal, Joe. We krijgen jullie wel te pakken, KVW. Oh, ben je weer aan het dromen? Ja, de KVW. We zullen wraak moeten nemen op KVW. Maar we moeten ontsnappen. Hoe gaan we dat doen? Jongens, hoe gaan we dat doen? Ik wil nog wel even zitten. Jij bent de baas. De raderen draaien. De raderen draaien. Oh, het lievelingsbrood van mijn Daltons is klaar. En dit is het extra ingrediënt. Daar kunnen ze mee ontsnappen. Oh, ik heb ook nog een lieve brief gemaakt voor mijn lieve Daltons. Weet je wat? Ik ga het brood en deze brief op de post doen. Hey Daltons, ik heb een verrassing van Ma Dalton met een speciaal ingrediënt. Wat is onze lievelingsbrood? Lekker hoor, lekker hoor. En een brief erbij. Met een brief? Ik kan niet lezen. Hier, Ja, Jack. ik ben de enige die kan lezen, jongens. Een brief van onze moeder. Van Ma. Lieve, schattige Daltons. Ik heb speciaal voor jullie een brood gebakken. Jullie lievelingsbrood. Met een speciaal ingrediënt. Lief van Ma. Liefs, Schatje. Ma Dalton. Oh ja. Averell, vergeet jij je niet achter je oren te wassen. Daar is die zeep voor bedoeld. Oh. Lekker hoor. Averell, delen mag ook met ons, hè? Hij weet helemaal uit. Niet helemaal opeten. Stom. Averell. Auw.
Wat is dit nou weer? Wat is er nou weer gebeurd? Wat heeft ma voor een brood gebakken? Dat is toch helemaal niet lekker? Dat is een vuil uit ons keuken. Oh! Een vuil. Daar kunnen wij mee ontsnappen, jongens. Ja. Zal ik wel beginnen, Joe? Doe maar, Jack. William. Ja! Weer overheen. Oh, Vandaar. Dan gaan we dat snappen. Hele, William. En nou de vrije dingen. Welkom bij een extra nieuwsflits van KVW. De Daltonbroeders die gisteren zijn ontsnapt uit de koepelgevangenis in Breda hebben toegeslagen bij KVW 3 en 4. De kist die de kinderen hebben gekregen is gestolen en Pieter is ontvoerd. De politie heeft tot nu toe nog geen enkel spoor gevonden van de Daltons. Jongens, de kust is veilig. Kom mee. Appelgaal, stomme kop, schiet op. Sta op. Stil. Uiteindelijk hier de schatkist is. Ik weet het niet. Jo, wat zijn we nu eigenlijk aan het doen? We gaan inbreken en vergeloof nou toch je kop! We moeten hier in de zaal bij KVW bij 3 en 4 inbreken. Zij hebben een schatkist. Oké. Kom mee! William, kijk! William, veilig! Rustig, William. Krijg je hem open? Naar binnen! Kom, druilen! Kom! Hier moet de schat ergens liggen. Nee, stomkop! Naar boven! Hier moet ergens liggen die schat van KVW 3 en 4. Zoek in! Pak jij daar, Jack? Jo! En dan heb je hem al gevonden. Sta op, stomkop! Oh, zoek
hebben hem! We hebben hem! We nemen hem mee! Neem hem mee! Ha, gold! Draag even op! Wat mag doen, Joe? Kom mee, terug naar buiten! Toch maar verstoppen! En Pieter, hoe staat het veld voor de kinderkermis ervoor? Ja, nee, ja, het veld ligt er mooi bij. Ja, goed, de heuvel moet iets afgewerkt worden, moet nog ingezaaid worden, maar ja, nee, als het gras gemaaid is, dan... Gooi hem in de auto! Gooi hem in de auto! Mee met hem! En vooral die klep hier! In de auto! Achterin! Rijden maar! Hallo, ik hoop dat jullie dit filmpje zien. Ik ben ontvoerd door de Daltons en ik weet niet waar ze me naartoe brengen. Ik hoop dat jullie me kunnen helpen. Ik zal zo vaak mogelijk een sleutel uit de auto gooien, zodat jullie me kunnen vinden. Succes! Daar zijn we. Maak die klep open! Vooral schiet op! Meteen wat ik doe hem mogelijk! Ja, nou, Die klap open! kijk wat, baas! Al hem eruit! Klap hem eruit! Pak hem mee! We verstoppen hem! Daar lopen! Lopen! Pak hem er even! Hap! Kom mee! Loop nou door! Rustig! Joe! Hij is best wel dik hoor! Niks rustig, schiet op! Even pauze, jongens, ik heb hem niet goed voor. Ja, loop maar door! Kom nou! Ja, schiet op, oude Oh, kunnen we niet echt wat gaan eten? Nee, struilig! Loop door, loop door! Kom! Waar moeten we naartoe, Joe? Naar rechts! Hier naar rechts! Hier naar rechts! Nee, kom! Oh, naar rechts! Op, jongen! Ik heb hier het schuilplek. Kom mee, kom mee! Hier bedden we hem op. Gooi hem weer naar binnen. Hier naar binnen gooien, oké, Joe! Eén, Nee. twee! Nee! Oh, stomkop! Naar binnen toe. Voordat iemand ons ziet. Kom hier, boys. Zo, nu hebben we in de kist en we hebben Pieter. Dus geen kinderkermis. Kom mee. Everal, doe jij de deur dicht? Kom dan op, man! Gelukkig heeft niemand ons gezien! Laat. Everal, schiet op! Ja, baas!